Ja, en ik ben klaar met een aantal mensen. Twee stuks om precies te zijn. Er zijn ook nog eens een keer twee vrouwen. Ik hou er namelijk niet van om ze achter mijn rug om zitten te roddelen. En ik krijg bier van hen terug. Nou ja, helemaal goed. Coronabier, nou lekker. En ik heb een leuk bakje gekregen. Met inhoud, maar ik had ook nog enveloppen met inhoud. Hele goedemiddag, lieve vrienden, en welkom bij een gloednieuwe vlog van Corinna en de Beestenboel. Ja, gisteren was ik jarig en daardoor was ik nou heel erg moe. Kon ook niet slapen vannacht, ook nog eens een keer onweer geweest. Nou ja, daar word ik ook wakker van en het heeft gespoeld, dat wil je niet weten. Dat klettert lekker op dat stukje platte dak neer, dus onweer het niet, word je daar wel weer wakker van. Ik heb het geweldig gehad. Ik heb leuke cadeaus gehad, mooie cadeaus. Ja, komt helemaal goed. Ik ben er gewoon blij mee. Ja, dank jullie wel allemaal, familie en vrienden. Ja. En onze Rijka, ja, ik hoor haar nou wel. Wat wil jij doen? Met doosjes spelen. Met doosjes spelen, kind. Ja, ook die heeft een aantal keren overgegeven, zowel in huis, op een paar plekken en buiten. Maar ja, het heeft weer een beetje geregend, maar momenteel schijnt de zon. Wij gaan straks de zon in en het is vandaag dus 24 van de 6e, we leven op vrijdag. Allemaal op 2022 in het jaar, het is in, niet op, maar in. En we leven om 14:34, ook dat nog eens een keer. Ja, en ik ben klaar met een aantal mensen. Twee stuks om precies te zijn. Er zijn ook nog eens een keer twee vrouwen. Ik hou er namelijk niet van om ze achter mijn rug om zitten te roddelen. Ja, ik vertrouw één en die vlult het door aan een ander. En dat gaat over en weer en dan krijg ik de beschuldigingen. Hallo, ik heb ook andere dingen aan mijn hoofd. En ik ben gewoon klaar met zulke soort mensen. Sowieso, als er iemand over mij roddelt, die wordt dan uit mijn leven geband. Ik hou daar niet van. Dus ik heb er twee tot zover al uit mijn leven geband. Ze kunnen me nog bereiken via sms'jes. En daar kunnen ze me te woord staan. En voor de rest heb ik ze geblokt al. Ja, en de rest komt ook nog. Maar ze kennen nog even berichten terugsturen naar mij. Want ik heb hun berichten gestuurd. Ze kunnen reageren in sms. Ja. En daarna, ik laat niet met me zollen. Nee. Het gaat om mijn haar. Ja. Dat zeg ik er gewoon bij. Ja, het gaat om mijn haar. Ik had tegen de een gezegd dat ik vind het hartstikke mooi hoor, de kleuren, het zat leuk. Ja, mijn haar valt toch weer in andere modellen. Ik heb het nou weer nat moeten maken, want het stond helemaal zo. Nou ja, daar ga je niet mee lopen. Maar ik ben helemaal blij met de kleuren. Maar waar ik niet blij mee ben als ik het was, of alleen nog me nat maak en ik droog het weer een beetje op, dat het dan afgeeft. Dat mag niet gebeuren. Dat gebeurde vroeger niet, als ik het niet verf, mag het nou ook niet gebeuren. Of mag dat wel? Nou, in mijn ogen mag dat niet. Ik heb al van iemand gehoord, dan hebben ze wat vergeten. Dan hadden ze nog een behandeling moeten geven dat dat niet gebeurt. Nou, dat is bij mij dan kennelijk niet gebeurd. Nou, daar heb ik gewoon even verteld tegen een ander. En die vertelde het weer terug aan degene die het gedaan heeft. Ja, nou, dat kan ik zelf ook wel doorgeven. Dat hoeft geen ander niet te doen. Dat kan ik zelf doen. Ik heb zelf een mond meegekregen. Ik kan het zelf ook doen. Maar wel op mijn tijd en niet op de tijd van een ander. Nee. Nou, ik kom er niet meer. .nl. Nee, ik heb mij laten schrappen. Ook uit de klantenlijst. Weg ermee. Ik ben zat. Er zijn meer kappers hoor. Juist. Dan weet iedereen gelijk wie ik bedoel. Mag ik hopen. Twee kappers. Eentje was thuis en dan de andere in een andere wijk. Nou, nogmaals, de kleur is perfect. Ben ik blij mee, ben ik trots op.
Maar niet, ik ben er niet blij mee dat het afgeeft. En ik ben nog helemaal niet blij dat jullie over mij zitten te roddelen. Nee. En ik heb nog steeds geen naam genoemd. Wow, ja, doe ik goed. Dus daar ben ik gewoon niet blij mee, dames. Nee. Maar oké. Andere dingen. Ik ga met mijn meisjes uit. Ja. Dan ga ik lekker even lopen. Ik heb nou wel weer wel dezelfde rok aan. Maar een nieuw truitje erbij aan. Die ik erbij had gekocht. Omdat het wat koeler is. Ja, wel met korte mouwen nog. Lekker. Ik doe mijn vest aan. En dan hoop ik dat ik genoeg aan heb voor buiten. Want het is een stuk koeler dan het gisteren was. Ja. 20 graden zei Google net. We gaan luisteren weer. Want ik ben nou beneden. Dat was een half uur terug. Hey Google, hoeveel graden is het buiten? De actuele temperatuur in Den Helder is 20 graden. Nou, jullie hebben het gehoord en gezien. 20 graden dus. En dat bij 27 graden gisteren vergeleken. Dat scheelt dus 7 graden. Ja. Ik heb nou ook een panty aan, want het is mij anders te koud. En hier zit meneertje Kandalf. Die ga ik zo eerst even eten geven. Kandalfie. Ja, man. Jij? Ja. Dus ja, die gaan we eten geven. En er staat me toch een afwas. Ja. En ik ben ook blij met die bosbloemen. En die ruiken zo lekker, vooral die rozen. Oh, en er zitten er 3 in. Ja. Nou, ik vind hem heerlijk. Dank je wel, Jan. Ja, want het ruikt lekker. Nou ja, nog was. Ja, dit is meer borden en schoteltjes en dat hem. En ja, dan wat anders. Ho. Maar ja, ik ga eerst met de dames uit en dat hangt me niet op de rug. Ik moet nog eventjes de stad ook in met de booster, want mijn diva, de Davitamon-pillen, die zijn bijna op. Dus ja, zulke dingen. Ik moet ook weer onderaan brood gaan halen, geloof ik. Ik ben met de vriezer bezig. En daar leg ik geloof ik nog 1 of 2 in. Dus mijn voorraad, ja, kijk. Ja. Dus dat. Maar kom wel goed hoor. Ja hoor. Ja. Ik had bier voor mijn broer gehaald, maar ja, die drinkt er maar eentje. En ik krijg bier van hem terug. Nou ja, helemaal goed. Coronabier, nou lekker. En ik heb een leuk bakje gekregen. Met inhoud, maar ik had ook nog enveloppen met inhoud. Dat heb ik hier maar bij gedaan. Dat gaat jullie lekker niks aan. Nou ja, ik had een heel leuk trommeltje van Marianne gekregen. Nou, daar heb ik dit al uitgehaald, dat al uitgehaald. En de rest, dat staat hier, dat is deze kaars. Nou, het was helemaal leuk, ja. Ik ruik niks, maar... Deze, die ruikt sterker. Maar ja, oké, rozen en dat andere weet ik niet. Maar ik brand ze ook niet op. Nee, vind ik nou nog niet nodig. Het is nog geen kerst. Duurt nog een tijdje, of niet dan? Ja. Maar oké, lieve vrienden. Jullie zijn allemaal ook gelijk gewaarschuwd. Degene die over mijn lult, achter mijn rug om. Ja, die heeft maar mijn verkeerde. Ja, die heeft regelrecht mij een verkeerde. Als je over mij lult, doet in mijn gezicht. En niet achter mijn rug om. Heb je wat over mij te zeggen? Kom naar me toe. Zeg het tegen mij. Er zijn meerdere die over mij lullen. Kom naar mij toe. Ja? Dan praten we erover. Wat zit je dwars? Praten we erover. Ik ben gewoon wie ik ben en ik eet je echt niet op, hoor. Nee. Echt niet. Ik lust geen mensenvlees. Nee, ik niet. Er zijn wel andere mensen die het wel doen hoor, ja. In principe kan ik ze ook wel bij naam noemen, maar doe ik niet, want ja, dan kom ik in de gevangenis terecht. Dat wil ik ook weer niet, nee. Ik heb nog twee lieve dames en nog een lief kereltje daar zitten, ja. Hé, hey, ja.
Wat is er met meisje? Je bent niet in orde. En je wilt spelen al, hè? Doe nou maar rustig met je magie. Hé? Maar oké, lieve vrienden, nogmaals. Gewoon, als het is, vraag het mij. Kom naar me toe. Zit je op YouTube naar me te kijken, bij wijze van spreken. En je hebt wat met me. Ik heb ook Facebook, kom in mijn messenger. Ja, dus kom gewoon daar dan naartoe. Ze kunnen mij allemaal vinden. Ik hoef niet via mijn WhatsApp, dat hoeft allemaal niet. Je weet me te vinden, dan kom je mijn messenger toe. Ja, daar ben ik ook te vinden. Niet altijd hoor, nee. Wanneer ik op Facebook kom, dan wel. Want ik heb geen messenger op mijn mobiel. Nee, begin ik ook niet aan. Ben er blij mee. Maar oké, lieve vrienden, geniet ze van jullie dag. Doe het met een lach. Geniet met ons mee, want dat ga ik ook weer verder doen. Ja, gewoon genieten. Ik ben een jaartje ouder. Nou, en ik voel me er niks anders om. Helemaal toppie. Dus gewoon doorgaan. Hallo, lieve vrienden. Daar zijn we weer. Ja, en ik zal gelijk ook wel volgers missen gaan. Want die zullen hun wel hun van YouTube verwijderen. Dat zijn er sowieso twee. Nou, lekker belangrijk voor die twee weer vele anderen. Ja, toch? Ik zou vanavond naar Mary om daar mijn verjaardag even te vieren. Maar ik ben zelf nog steeds dood en doodmoe. Gekke vreemde hoofdpijn dan weer heel erg. Dan zakt het weer af, dan blijft het weer een tijdje laag en dan komt het weer omhoog. Heel raar. Ik voel me niet eventjes te zo fit dat ik mijn booster pak en naar daartoe ga. Nee, ik zou ook vanmiddag de stad in, ben ik ook niet gegaan. Ik heb wel een vlog in elkaar gezet, die is bezig naar YouTube te gaan. Maar met het weekend hebben we wel weer wat moois. Ja, echt waar. Sowieso hebben we het historisch weekend. Ja, ik wil steeds hysterisch zeggen, want zo noemen wij dat. Maar het is geen hysterisch, maar historisch weekend. Het is gewoon even spelen met het woord. Dus ja, en dat houdt in allemaal hele antieke oude voertuigen. Het is niet alleen nog auto's, maar caravans, motoren, brommers. Soms heb ik heb ook wel eens een fiets gezien vanuit jaar nul, weet je, zulke soort dingen. En er zijn ook mensen in die klederdrachten, lopen er zo nu en dan ertussen. Of ze hebben gewoon een leuk iets om kinderen op te sminken. En degene die dat doen is ouderwets gekleed. Maar het is gewoon super, super leuk. Ja. Dus ik zou zeggen, allemaal op naar Den Helder. Ja. Maar oké, ik heb het ook door mijn team Facebook laten zetten. Dus wie weet komen er wel een paar van Facebook ook deze kant op. Ik ga nu lekker met mijn meisjes uit. Daar legt er een. En mijn rollator staat klaar. En het is 20 graden, dus ik doe mijn vest aan. Meer hoef ik niet aan. En het is ook mooi weer geworden. En dan wil er eentje naar buiten. Nou, die wacht nog maar even tot ik weer terug ben. Anders loopt hij maar achterna. Daarna mag hij naar buiten. Arme Kandalf. Ja, kan er niks aan doen. Maar in ieder geval, lieve vrienden, geniet verder van jullie avond, zal ik maar zeggen. Want het is al zo wat 7:30. Ik ga opschieten. Ik zeg het tot later. En ja, lieve vrienden, ik wou jullie een welterusten komen wensen. Want het is alweer 1:30 in de nacht. Dus zeg maar 2:30. Ik ben het met meisjes uit geweest. Eentje is er nog beneden en dat is Rijka. En de andere twee zijn al boven. Ja. Televisie is al uit. Computer is al uit. Dus ja. Het is mijn tijd. Ik ben back af. En af en toe heb ik het idee dat mijn stem hees is en overslaat. En weet ik gewoon door de vermoeidheid van de afgelopen week. Ja, ik ben echt kapot. Ja, en dan staat er morgen weer van alles en nog wat in petto. Dus ja. Ik weet het allemaal niet. We hebben een historisch weekend.
Karin die had een plan, ik weet het nog niet. Maar ik weet het wel. En dat is toch lekker geslapen. En ik wens jullie allemaal welterusten, slaap lekker, met mooie dromen. En uiteraard gezond weer uit je bed zien te komen. Graag aan de andere kant van de nacht.